Jij mag er straks weer op. Afonso Alves opent de score namens Heerenveen. Afonso Alves. Klaas-Jan Huntelaar scoort tegen Ajax. Van Nistelrooy en het is Samaras. Ken je hem, Sam Lammers? Ja, wel een beetje. Ja, waarvan? Van voetbal, PSV. Hebben de 1500 taskogers op Sportpark de Wielen een nieuwe Afonso Alves, Klaas-Jan Huntelaar of Ruud van Nistelrooy on het werk zien? Dat is de vraag die jonge en minder jonge fanfans dwaande houdt. Wat je nou de laatste hier had van race, hè? De jongen die had nog niet een deuk en een pakje boeters koopt. Maar hoe zorg je nou eens on een nieuwe spits of het een topper werk in? Nou, die schopt de ballen de goal in, zo simpel is dat. Ja, doelpunten maken. Hè? En dat is het enige wat hij doen moet. De eerste indrukken van de supporters binnen positief. Ja, hij ziet er hartstikke leuk uit. Er zit wel voetbal in die jongen. Tuurlijk zit er wel wat in, anders haal je hem ook niet. Als je er niks in ziet zitten, dan moet je hem niet halen. Maar belangrijker, Lammers scoort 2 keer. Ja, vooral deze goal hier zitten van 30 meter afstand. Denk, hey, dit doet mij weer denken aan de tijd van... Voor een meer zakkundiger analyse, maar we toch eens even via de ziekje. In potentie kan er heel goed voetballen. Ik vond dat er heel bedrijvig was, dat er 2 dingen had. Hij kan voortblijven en wacht tot de bal bij hem komt. En hij kan ook heel goed in de bal spelen. En dan gebeurt er altijd wat om de bal heen. Nou, en als het Flap daar goed op reageert, ja, dan kan het wel wat heel aardig worden. Ja, en hadden we nou echt toetsen vollen, of het regioteam van SV NOC, Bakhuizen, Oeversweltjes, VV De Woorden en VV Balk. De opname hadden we het zien een potentiële topper. Dan mogen we bij een van Lammers zien direct de tegenstanders wezen. Is er nog iets aan hem opvallen? Ja, zijn techniek, die verhouding met zijn lengte. En zo week bij die prachtige goal van maar links. Hij draait zak uit en hij zit met zijn in. En het is een spits die krijgen zal je. Hij is bewegelijk. Let hem vaak uitzakken, werd brood voor verdedigers. En vooral voor u natuurlijk. Lastig is om in te schatten hoe we daarop reageren moeten. Dus, maar ik denk wel dat het een interessante speler is. Ja. Heerenveen, ja zeker. Dus... Je hebt scoren! We scoren, ja, prachtig. Ja. Ik hoop dat hij er kijk op heeft dan. Ik doe mijn best, daar ben ik nog lang niet. Dus, maar ik hoop dat ik met Heerenveen een mooi seizoen kan draaien dit seizoen. En dat ik dan een klein stapje dichterbij kom. Nee, ik denk dat hij een soort potentie heeft. En dat tenminste het lichaam ook wel normale jongen. Dus dat er misschien wel 4 kan scoren. Kun je om bepaalde handelsmerken zien dat een speler heel goed wordt? Nou ja, Huntelaar heeft een geweldig gevoel voor de goal. Hè? Dus als hij slecht speelt, maakt hij toch goals. Dat wie bij Aalbeck was. Aalbeck die moest gewoon goed voetballen, moest goed gevoel hebben. En toen Nistelrooy kwam, die was geen spits. Dus die is aldoende spits worden. Maar wij vonden, als het op trainnaam zegt, dat er gewoon een goede spits was. Maar hij is scherp op een goal, de meeste zitten ernaast. Deze zit ik op een goal anders. Dat is een groot verschil. Je hebt een hele hoop die zitten wel, maar dan komt er net op een goal. Nou ja, dat je net op een goal zit, dan zit er nooit. Nou, dat gevoel. Ja, ik heb natuurlijk ook wat doelen voor mezelf. En daarbij komt wel wat druk kijken. Wat zijn er voor doelen? Ja, dat is gewoon voor mezelf. Dat stel ik zelf op met de mensen naast me. Dus ja. Zonder dreamen geen takkels. En dus dreamen wij er maar dat mij het debuut van Sam Lammers op een simmerjuni-balk bij Sportclub Heerenveen weer een nieuwe topspits opstaan is. Al is het alleen nog maar om de naam Sam garantie voor doelpunten. Hetzelfde voornaam als Sam Larsson.
Dus, En Sam Larsson was ook goed. dus dat kan een heel goeie spits worden, zei ze dan. Ja. Heel goed.